belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Elke avond rond 9 uur heeft Extra het laatste nieuws in het papiaments in het programma Noti Estelar. Dat is te zien op de website van Extra. Gisteren was er aandacht voor de situatie dat steeds meer automobilisten parkeren op gehandicapte plaatsen, terwijl ze zelf niet gehandicapt zijn. En dat heeft als gevolg dat mensen die wel problemen hebben met lopen vaak ver weg moeten parkeren. Er werd een oproep gedaan om meer aandacht hieraan te besteden en ook de mensen op te roepen hun gedrag aan te passen. Voor de tweede achtereenvolgende dag had Curaçao vandaag weer te maken met hevige regenval. Dit leidde op verschillende plekken tot overlast. Volgens de meteorologische dienst kan er de komende dagen nog meer regen vallen, maar het zal vooral bewolkt zijn en ook wordt gewaarschuwd voor bliksem. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você transita para Jasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Het minimumloon op Curaçao kan in de komende periode geleidelijk stijgen naar 10 gulden per uur. Dat zegt minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Roetmilda Larmonie Cecilia. Aan de Extra laat ze vandaag weten aangenaam verrast te zijn door de brief van de Kamer van Koophandel, die onlangs heeft aangegeven geen bezwaar te hebben tegen verhoging van het minimumloon. Maar de organisatie vraagt de minister wel meer aandacht te besteden aan het verbeteren van de arbeidsproductiviteit en de verschillende arbeidswetten te herzien die Curaçao kent. De Kamer van Koophandel heeft onlangs laten weten geen bezwaren te hebben tegen verhoging van het minimumloon. Volgens voorzitter Billy Jonkeer is dat een gevolg van voortschrijdend inzicht. Jarenlang was de Kamer vooral bezorgd over het verlies van banen door een verhoging van het minimumloon. Nu zien ze, na bestudering van nieuwe economische modellen, vooral veel voordelen omdat mensen die een minimumloon hebben hun geld in de lokale economie investeren. Ze kopen veel producten en dat is weer goed voor Curaçao, aldus Jonkeer. Regeringspartij PNP heeft een nieuwe voorzitter, Efren Candelaria. Hij volgt daarmee Ramon Chong op, de huidige voorzitter van de Groene Partij. Chong leek lange tijd in de race om opnieuw voor het voorzitterschap te gaan, maar hij trok zich onlangs terug. Candelaria werd gisteren tijdens een vergadering van de PNP daadwerkelijk benoemd tot nieuwe voorzitter. De Curaçaose overheid is het niet eens met de kritiek van de stichting HIMA. Dat staat voor Hende y Medio Ambiente. Volgens die stichting wordt er te weinig gedaan om iedereen op Curaçao toegang te geven tot schoon drinkwater. De stichting is naar de rechter gestapt om de overheid te dwingen daaraan meer te doen. Maar volgens een brief van 2 landsadvocaten doet de overheid voldoende. Ze ziet daarom ook niets in een zaak. HIMA wil dat de rechter de overheid dwingt om met een plan te komen om ervoor te zorgen dat de bijna 4000 mensen die volgens de stichting zonder schoon drinkwater leven alsnog aangesloten worden. De rechter bepaalt op 21 november wat de volgende stap is in de zaak. Mooi nieuws voor de liefhebbers van mountainbiking op Curaçao. Curaçao Cycling Events organiseert op 13 en 20 november nieuwe wedstrijden. En dit jaar zal de Europees kampioen wielrennen Fabio Jacobsen deelnemen aan beide races. Er staat meer informatie over de races op de website van Curaçao Cycling Events. Maar het is in ieder geval bijzonder dat een Europees kampioen naar Curaçao komt om wedstrijden te rijden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.